Goedemiddag Els. Dag Inge. Ik kom de Olmse zoon een bezoekje brengen. Dat is fijn. Er zijn tal van nieuwigheden, heb ik me laten vertellen. Ja, er zijn wel een paar nieuwigheden die ik jou heel graag wil tonen. Super. Kleine tijgertjes? Er zijn zelfs kleine tijgertjes. 4 weken geleden hebben we een nestje gehad. En 2 daarvan wil ik jou eens graag laten zien van dichtbij. Mag ik ze voederen ook misschien? Jij mag me zelfs helpen. Want het zijn mijn lievelingsdieren, dus ik kijk er enorm naar uit. Ah, dat is fijn. Kom, dan gaan we ze halen. Super. I'm the king of the jungle Want deze hebben nu wel 3 weken bij de moeder gezeten. Dat was een nestje van 5. Die 2 hebben we moeten wegpakken, omdat die konden gewoon niet aan die moeder. Nee, te veel. Stoken tepels en zo. Ja, te veel van het goede. En ze zijn met 3 bruin en 2 witte. Ja, hier is uw pap klaar. Ja. Oh, kijk eens aan. De poot, mooi toch. I call my backyard. Well, I get up on a mountain and I call my backyard. My backyard comes a running and the hound all on to get weak. Yeah, place I'm glad. Els, ik ben heel enorm verrast dat jullie Afrikaanse olifanten hebben. Ik heb in Afrika bij hun gezeten en ik vind het fantastische dieren. Jullie hebben 2 vrouwtjes nu. Ja, Jenny is 29 jaar, Kariba 27 Ja. jaar. 2 Afrikaanse vrouwen. Ja. Super, super. Zeg, en ze staan hier een beetje te dansen. Hè. Dat is een kenmerk van stress, maar stress kan ook positief zijn, want wat gebeurt er zo dadelijk? Het is bijna het einde van de namiddag, de zoo is bijna gesloten en zij weten dat natuurlijk. Ja. Hè. Zij voelen dat de verzorger hier achter de schermen in de weer is om ze dadelijk binnen te laten. En ze worden binnengevoerd. Ah, oké. Buiten krijgen ze af en toe wel eens een snoepje, een wortel of zo. Maar ze krijgen hun voer dadelijk binnen en dat is de reden waarom dat ze nu een zekere zenuwachtigheid vertonen. Ja. Super, dus we weten gewoon dat het etenstijd is. Eigenlijk ligt het daaraan. Kunnen wij hun een wortel geven? Wij gaan misschien? dat doen, ja. Super. The magic dragon lived by the Nog een? Nog eentje. frolicked in the autumn mist in a land called Honolulu. Little Jackie Paper loved that rascal Pop and brought him strings and sealing wax. Els, ik vind de Olmse zo geweldig omdat je zo kort bij de dieren zelf kan komen. Hè? Kan je wat meer vertellen over de giraffen? Ja, de giraffen zijn sinds vorig jaar, september vorig jaar, zijn die bij ons. Wij nemen ook deel aan het kweekprogramma van EEP. Nu, wij nemen wel deel op een passieve manier. Dus dat wil zeggen dat wij niet actief gaan kweken. Er is namelijk binnen Europa een overaanbod aan mannetjes. En verschillende mannen binnen dezelfde groep houden, dat is ongezond. En daarom heeft het EEP ervoor gekozen om mannen te plukken uit groepen die in overtal zitten. En die worden dan onder andere bij ons geplaatst. Ja, Dus voorlopig hebben we er nu 3. vrij gezellig groepje. Een vrijgezelle mannengroepje. Ja. En er is plaats voor 5, dus er zijn er nog steeds 2 welkom. Vier beren en 3 witte wolven. Allemaal samen in 1 ruimte. Fantastisch. Ik vind het echt fantastisch. Want het zijn natuurlijke vijanden in principe. Maar jullie zijn erin geslaagd om ze bij elkaar te zetten. Klopt, ja. Geheimvoeding? Nee, toch niet. Ze kennen allemaal hun plaatsje. Ja. Zalig. Het is hier heel aangenaam warm. Vertel eens, hoe warm zit het ongeveer hier? Dit is de tropenhal en nu hebben we natuurlijk wel de natuurlijke warmte mee van buiten. Uiteraard. Maar het is een serre, dus wij proberen hier toch tropische temperaturen na te bootsen. Ik voel me precies terug in het buitenland. Ja. Super. Super, hè? En nog zes. Super. Amai, dat kunt je goed. Het zou goed zijn als er een vrouwke bij komt verwezen, hè? Dat je niet alleen zit. Hè? Veel vogels vliegen hier ook los.
Ja, Dat is wij wel fijn. proberen hier toch met een tijd een 200-tal soorten te hebben, waarvan het grootste gedeelte echt mag losvliegen. Ja. Dus daarom dat het heel belangrijk is dat de begroeiing echt nog een scheut gaat krijgen. De tropenhal is nog nieuw. Ja, dan is dat voor de dieren natuurlijk thuis zijn. Ja, Hè. absoluut. Absoluut. Klauwen. Els, mag ik jou enorm bedanken voor vandaag. Als een van jouw grootste fans van de Olmse Zolen wil ik toch wel benadrukken dat ik het geweldig vond zo achter de schermen. Heel erg bedankt. Dankjewel. Snuffels in samenwerking met Tom & Co.